Zoete dag, Bubbelien. Oh, die vloer is plakkeriger dan ik dacht. Is er aan gelikt? Wie ben jij? Ik ben Chatsberry, de snoepjes. Je bent een oude versie van het snoepjeselement. Precies, ja. Voelde je die kennis in je kosmische bewustzijn? Nou, het was een gokje. Oh, maar waarom gebruik je je kracht niet? Deze kracht is waardeloos. Ik heb er niets aan. Je hebt er heel veel aan. Snoepjes zijn de bouwstenen van het leven, verweven in ons DNA. Deze frisdrank bijvoorbeeld. Doe er wat pepermuntjes bij en vida! Hey, hoe deed je dat? Ik kan nauwelijks een snoepje schieten. Wacht, dan laat ik het je zien. Maak verbinding met jezelf. Ik ben al verbonden met mezelf. Niet met de zelf die je eens was, met je nieuwe zelf. Mijn klomp nog aan toe. Oké, richten en jellybean. Pauw. Chocobal. Pauw. Suikermaas. Dat waren allemaal jellybeans, maar toch heel erg goed. Porseleinprinses. En iedereen was zo hard voor me aan het juichen, dus ik zei klap eens wat zachter. Zeg, wil je soms wat suiker in je thee? Ja, graag. Sta me toe. Bij de baard van een ouderling. Het is cool, maar... Ik zei, sta me toe. Alsjeblieft. Oké, we hebben allebei elementaire krachten blijkbaar. Dus daar hoeven we nooit meer over op te scheppen. Opscheppen? Wacht, ben je jelly? Op mijn slijm? Jouw slijm wordt overschat. Jouw ware elementaire kracht is afgunst. Dag, jaloers diepje. Volgens mij gaat dit niet over slijm. Misschien niet. Maar Suikerburg hoort een afspiegeling te zijn van mij. Maar ik heb geen idee wie dat is. Ik heb mijn hele leven al een gave waar ik helemaal niets van wist. Ik ben wetenschapper en ik heb cruciale data over mezelf genegeerd. Wat als... Wacht, we zijn bijna bij een doorbraak. Ik heb geen tijd voor een doorbraak. Ah, en de snoepjes! Snap je wat ik bedoel? Hier heb ik dus mee te maken. Hé, kristallen entiteit! Vertel de prinses eens wat je komt doen! Kies een cijfer. Dit lijkt me echt een slap excuus voor een goochelaar. Alleen een regelrechte mafkees gaat daarin trappen. 4! Ja, 4! 4! 1, 2, 3, 4. Wat dacht je van een miljoen snoepjes in je gezicht?